up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang lukumang nana sasa ba yo kormo we wato we spoke there. Anyung susar na se barodi. We karif ko archi de prespartori. Tide langa taki no deselina. Kweti wan sandef tachi. Je verstaan. Omdat jere aksi baka asarap moro aksi fesi. Ete watsa samyo te yuno. Taki ishi de mande waka e bash tak de sani. Tesnechi. Fado go inu apeti no pot tiki nooit pure wachuna fosis mada obeti. Je verstaan en mis don jang abraro. Ja, mas ragamo. Fosu bigina programa Sernang Saifsa. Na bar alades ma odi na trase de diaspora sanamang. We bar de odi. Want ude we guanga langa. Nanga Sernang Saifsa en unu e tak precies van de sande. Une kanga no ben meni. We tak precies van. En we volg arregeren. We volg alles aan. En we leggen uit. Omdat u sabat ude na trase va kondre. Dan moest leggen precies van sande. Ano mas ragamo. Asatori de. So, we today yere jang. Brarod mi osteli won fara. Ay. Ome yari I worko na ABS. Ja. In peche be. Ja, 42 jaar. So, misere fi mi worko locha van 35 jaar. Ja. En am first dat in worko kan want to trapes. Bij Morocco. Mi worko. Oké. En mi sorgu dati mi abuang respectabel pensioen. Fafio. Ook toe. Asrevi. Isabito. Ook toe. En mi kofi jompo na wa seiji presi. Unesu dape. Nee. Unesu asrevi. Unesu. Nee. En wa boso. Ook toe. Ja. Ja. En una paiement op doso fu. Dat ook niet. Isabito. Ja. Omdat je set you libi. En if trasma fentak dana disi dana dati. Dan mek de kapustarati koluku. Dat de shift de ai. Isabito. Want de mantaki na unja so na duman faraga e wai tachiman faraga ne wai ja. Nee. Je verstaan. Nee. Dus de man die sabitak de wan de bezig gaan uno. Fu denk tak do kleiner uno a de serf de do. Natuurlijk. Je verstaan. En mensen Ragambo moet hij eerlijk. Bepaalde dingen, vooral de man die de barrage zijn. Juist. Sabi toch? De man die legt uit tageren no. Sade tu orukel. Ekisif chan. Hoe na padat met taki toch? Ja. Mine karamane, maar met taki. Ja. Maar sabe kisu chan. Jere no litakik ba. Ja. Euro ko somenda jari dape. Euro ko somenda dape. Abu pensioen. Maar teki une teki. Maar man die leg uit dape. Wa aksen. Ja. Sabe doen nga 20 dosong. Alamu fu SZF. Oké. Sabe douanga mondati. Amande leg uit taksat kan juno. We yere jaso. Aki maluku mana na sasa ba yokormo. Isha mandis don ja. Anga baraf mi jasam se. Isabito. Mi ne lobby wansma. Ja. Me lobby you beleid. Altijd. En if je beleid boen, dan met na vierkant nee baka. Zeker. Je verstaan? 100%. En dan met doe mi best. Ja. Want mi wani. Altijd mi leri vanaf me gas koro mes do me takanga de ma. En mi nou man dis don takanga kerveld. Serefi wanta ma be Jimmy skoro. Je verstaan? Amanta politiek. Na wan middel fu sorgu fu chawan konder ka fesi. Ja. Unom gebruik politiek lek wan middel fu verrijk yo serefi. Ja. Samo veni tego takatoranga de man wan politik tori. Ja. Yere wo kuset so wo du so. Samo tisi. Samo veni. Ja. Ni. Ja. Isabitok. Ja. Kennedy betaki. No aksi sa yu kondre e duji yu. Ma sayuka duji yu kondre fuso taka ekonomia fa kondre wakana dat wetaki. Sasa neuroko. En dat na torfu nu dus una tef de sandisi, maar aangezien
Sma fen tak sa de tu urumandi sa chan jono. Chan naf jonoti. Nee. Chan ano mi pataka mam sorgumi. Mi ano chine ngareta mam sorgumi. En mine langa mi anu te de opar. Nee, tuurlijk niet. Tano God bless me. En I bless you too. Altijd, zeker. Isabito. Zeker. Made leg uit de tak de sani. Sabo me sani. Te neti tapu de manoma siribi. Want de meisje spoku. De meisje obesot sani. Want de ma sap sanga sa de bedu. Ma mi sap se hata padito. A padisi. Asan se hate a functie dabe wani. Ondro fini chana no fene da san dat broma man bere. Oké. Godora ngai story. Dus nou is oké. Maar ja, we tak tupsi lang operator. Nee, we nog la sute want luister. Fosi go moro fara. O stop a piece disi. Isabi. Loko if one cow. Itai one cow in one way. Ja. De pot one bechanga water da pe fa drinken. Fa no one drinken no drinken. Dus ko no la sute. Nee, we la sute we tak over a volk fuserlang. Dat belangrijk. We toren safe sa en wintegumba. Senang safe sa et tak pris van dit zijn de. En we kunnen oplossingen toe. Ja. Oplossingen toe. Sowieso. Omdat, usap de grotori no is er nang sa so probleem. Na edati. Edati. En no een probleem in dat domein. En uno et taki. Ook toe, we takken de massa de tap radio de trauma toch? Ja. Mek de man. De man de ook toe. Juist, mek de man broadcasting ook toe. Mek de tak dat toe. Mek takken ook toe dat je er nou. No een probleem dat per domein. A printer. Voor domein broko tuwikikba. Wakti. Wan printer ja, wan printer. A printer. Ai. Tuwikikba broko. Madame bedoel taki dus de papiera die moest die go. Din in. Ja. De man print uit. Ja. Anga de sandati. No, Anomang. Nee. Dus dat je moet albina. Ja. Je moet mongo. Ja. Para Saramaka Nikeri. Ja. They come. Anga taxi. Pai boom money. Ja. Ja. Anga dirtendi. Ja. Dat die doro. De here. Wa A4 de mijn potje. Want in hier is er gewoon A4 plakken. Is dat lees ook. Dus die doro. Dus de man broadcasten. Nee. Maar de man broadcast terasani. Ja. Maar de man broadcast dati. Nee. Tak here no. Nana sa bayo kromo. Unafga domein want a printer ne work. Juist. En daarom utaki. Senang safe side. Tak priswa san de. En daarom actie de man die ook toe emeki bari. De ramato. Ja. Op de radiostation. Ja. Mek de dat ook toe door dat je no. Of je go naar minister. Ja. Want de mabas attendati. Go naar minister. Actie minister. Safe sanga printer die tap toe. Wikikba. Want des mij kon dat pe. Taxe pai, de man dat sa loket. No wamano de viemden. Nee. No wamano de man lazy. Dat printen dus jouw stukken in man dien in. Dus if omshak go dan omshak no man verstaan san skrift dape. Apa nam dape wo. Oh. Apa nam dape wo. Next nef sange. Oh ja. Next nef sange. En het stuk hier om. Tiki si stuk muklis. Ja. Wat er gambo. De China domein. Ja. Dat kan wat verval datum de baka. Ja. Dus if asan ne urko da amganat kan kies een probleem. Ja. Je begrijpt toch? Nee, maar minister leg uit no dat hij el corrigeer alasani. Da ano sha printer. Nee. Yes. Dat is mijn berekend toch? Vakken. Nee, a printer. Ai. A chile kwa zwarf dosu. Oh, dus dat is asanati. Ik heb zijn gewoon in alleen amandi mota mongo is chateau dati. Albina. Ja, de man dat is. Maar minister, die vindt dat ook wel sterk alasani recht. Suma mo ableti tapsani, muskise sani. Oké. Dan moet sabanga soort papieren uitdoen. Juist. Dus vanuit het programma die zie, Senang Sefsa, we actie minister. Ja. We actie president. Ja. Luku de torati wana volk disi stem je. Ja. A volk dis poti dape. So. De meka volk moet Albina Saramaka pe last money. Ja. Fugo luku A4'tje. Dus we actie jep desma broadcasting. En gebruik. Ja, no, gebruik de man die zei we gebruik afvisie. Ja. Toch op de radiostation. Ja. Ik denk dat gratis G. Melden desma. Met zo. Zo. Ja. Melden desma in Afghanistan. Ja. Want printen broko. Reorganisatie dape. Ja. Next step. Nee, maar je redt daar zo. Contact kwansani. Wie is a printer boroko? Isabi. Ja. In plaats go lasi ting. Bron oli. Ja. Ego waka pichi waji. Anga de sandati. Je verstaan. Ja. Dat je yaji disi, je yaji dati. Ja. Je verstaan toch? Ja. Dan
A printer, die bigile kwa zwarf doso. Ja. De no machine fu je pa volk. Maar ik kan me niet indenken, maar er een printer. Toen ik broko. Ja. Wat printer nou? Want die bij je ontrouw gaan. Ja toch. Nou, je begrijpt, je moet niet erbij broko dat. Juist. Toch de mechanisme, potis. Oorusma meteen. Ano grap, ja. Want mi go luku persoonlijk. Zo. Mi go luku, ano zomaar met de konsan. Mi go luku, tam tak no kan, nyafta kasan si. Nee, maar de sandis, De tramane tak, you know. De tak man. No. De man de tak san lek tap bongara da faya. De luku de sanati. De man no kan tak de san de no mag. De no mag, sana ko taki. Abroki awan priti. Abroche priti. De sana de mai taki. Impura directoro dati. Oh. Impura adisof dati. Oh, impur disi. Oh. Isabi toch. Okay. Maar asan dati, isabi is een fenomeen. Ja. De mijn karen gewijzigde beleidsinzichten. Oh, ja. Dus dat na term die de mij gebruikt voor poormaf, accommodeer maf ding. Oké. I verstaan toch? Sasan Euroko. Sasan Euroko. Dat na san dus de man is ja printer. Oké. De man is man, sa de man puru, de man beklat man, want de man no abrede. Oké. De man a rede voor you. En die saptaka a president die bij dat fesi Mazar Santoki, abe duan uitspraken na taken. Atak dimigo dape me woroko na suma one woroko me woroko nga ju. Suma no one woroko de guasi. Ma suma wani ma amano be yaji mantakin bue disi dati. Evino de loyal. In een one woroko. Dan moet je weg, ja. Dan moet je weg. Zo simpel is het. Het is ook met mij gebeurd, toch? Nee, maar het is zo simpel is het. Ja, toch? Ik ben een woroko, dat moet je. Je moet gewoon loyaal zijn. Ja, toch? En bij de dien. Je hebt een man toch in woroko, die Simons of woroko die chant, toch? Nee. Je woroko, ja, kondre, toch? Ja, kondre woroko. Juist, dus in woroko. Ja, in woroko. Als dat heel mooi zijn in woroko ABS, dan wordt er directeur kon naar het binnen woroko. Nee, mino wani. Dat waarom? Want je of mi partij. Dam no wani. Dat waarom? Ano kan. Ano kan. Dus in woroko. Natuurlijk. In make me woroko. En in gym woroko of me do. Alleen wasani inom do. Inom make me contact lau sani. Dati. Of make me do don sani. Dati. Saboteur. Dati. De san dati inom kami. Nee. Mijn gym woroko dan mijn woroko. Natuurlijk. Isabi toch? Gewoon het feit, maar is don dat ik ben een Surinamer. Ja. Mijn oroko die kondre. Ja. En mijn oroko die Jan of Piet, mijn oroko die kondre. Juist. Dat doe je best. Maar na kondre pa you. Dat is zo simpel is het. No, trasano de. Anasma e pa you. Nee. Lek façons maar ik denk dat de mij denk je. Dat chane jo money. Ai. Pe. Maar ja, we gaan naar Turino to atrator baka. Isa sampi. Isa ba manati. Parlementariër, Sampi. Amma ere jaso. In alle regeerperiode, de enige spreekbeurt is aan mij tjisi. Wasana mij taki. Ja, no? Ja, man, het tak terasani. Oh ja? Amma vind taki smadigers en wan me takasan. Ja, ik had taki. Smadigers en netron datara. Oh? Nee. Omdat desmanetjes kans disi dati. Maar ere jamiote, je wasani. Ja. Smadigers is er even leg uit. Ja. Dat er alleen die taki. Ja, toch? Dat er alleen die taki jere no. Ja. In een contact san zomaar. Nee. En dat er alleen die je sampi. Ja. En die sampi. Ja, toch? Ja, toch? Ja, toch? In een contact san zomaar. Nee. Want even jere ja zo. Kan de sampi denken, kom tegen man. Nee. Kan de sampi denken, sasa nilek van je parata politiek berede. Ai. Aso je praat dat er berede voor chirisma. Wanneer? Nee toch, asan ne worgo so. Want me bedoel taki, asan ne prata nga bere na nga law. Nee. Nee, asan ne prata nga kennis sabi. Sabi. Copy. Natuurlijk. Isabi toch. En if you na niente capito, they no doro. Ja. Want na wa edel beroep, dadara. Ja toch. No me garpanga sanda chere. Je legt de eet af. Dus je want me dus wa malik sampi. Ja. No maar arme madoro dat ratu. Nee, ani fouda amadoro ani fouda. Nee, amana ba ni fouda. Nee. Ama koloku dat amadoro, akoloku dat door assemblee. Omdat amana wan law. Oh. Bere. Dat ma stem je. Dat is mijn potty toch, want no so allo dat no stem ja partij. Oh, sasane euroko. Sasane euroko demandisi. Oh. Je verstaan. Oké. Want motegi hele keer maar zeggen met hem arkaman. Maar dat over medische faculteit. Eigenlijk iemand op tien verstaan. En if je nou verstaan, dan go informeren. Dan actie man die naar medische faculteit
vast aan Euroko. Dan man be kan ga datra alendi. Ook toe. En dan kost fara toe alleen die de boe fara. Pawiro de nese toe toch. Iya be ka aksi Pawiro pawiro. tak ire vast aan Euroko. Fasa ne Nee, tak woro. lolo sani. Ine taki bau. Juist zo. Ano law sani. Ja, bouwen. Na bebau. Juist. Dus tegen hoe de sana dat we berekenen dat Sampi eigenlijk een score man had. Nee, maar mimma ba wan sane te Hey. ju tok wan. Mimma no be de wan geletterde vrouw ja. Ja, Na oké. ons schrift die we gaan scoren dat we leren. Ja. Van schrift DC. Ja, Van oké. plak DC. Ja. En zo. Dan mimma te ju wan. Aha. Dat ai upchim waleti. Uh-huh. Schrift olan sanga takolan sana wara. Tuurlijk niet. Tuurlijk niet. Anawara. Nee, tuurlijk niet. Ja. Fi schrijven of takken. Ja. Anawara. Nee, toch. Dus meneer Sampi me beji, neem dat mee, schrijf Hollands en attack Hollands aan nou. En dan om je tak toch je tak schrijf dan attack Hollands verschil want mi arka man assembly dan ben je na a stoel te toch elektrik Ja. toch dan man be spreek one woord dat we zeggen Ja. one word Ja, ja maar zo zie abem lezen ja, de mas schrijven je ja. maar zo zie aba probleem Iya, omdat we na schrijf zijn, attack Hollands en schrijf Dat Hollands weet ik niet, aan nou. dus op een gegeven moment niet meer Sarah mapje Sarah in de zin van we berekenen dat amase vertegenwoordiger me in een parlement dan maar zo zie ama no kaspe ama na maar showje ja maar show ama bruanga sani Omdat zijn dan je tak over medische faculteit Ja, ja ja. dat tegenwoordig, ja alibi de sodas dan, want luko no me luko film toch? Of me lees wan sani. Ja. Dan mi telefoon de let am say, ja dan me go Google a woord. ja Isabi toch? Mhm. En dan Google je ja uitspraak alasani. ja Isabi toch? ja Dus als je een bepaalde functie bekleedt, dat im sabi, dat je no. Ik moet mijn manager kunnen staan. maar je kan gewoon zijn maar zeggen dat je Google toch Ja. maar snap je man Google Huh? je mag Google voor zichzelf We schrijven langs aan het takken langs aan. maar dat is dat toch We dat. dus dan moet je leggen wat aan uit samen dat jongen maar gambo dat fire doen dat is actie toch Ja. neem zo maar voor zit dat hier nog zo'n ding de ik kan hem lezen ja maar de kan maar herhalen fysisch lezen dat maar boe is dat Maar wel je snap zo'n beetje man betegen. Nee. Amata hier no mi chimati. nee Is je lezen disi. Nou een belangrijkste na grondtapu. ja tuurlijk Te lees furu. nee Dat wins dat ras don dat pe jiwantori. ja Of een predikant e jiwantori. ja ja Die kan ston in een gezelschap. ja Die kan tak ai ik neem mee. ja ik kan volgen man Ik kan volgen ja man. tuurlijk ja En tuurlijk waarschijnlijk ik kan tak wamo foto. ook toe Omdat je leest. ja is dat Maar je broko je de. ja Je berika taki o men miochisi na politiek koko. ai De no doro. wat dat die want ook op een Ja. motie me souhaite die sa motie Ja. dus aan de man sabi maar ja Sampino ja apart tori maar nou maar belangrijk tori Van waka. taki en dis nou positief tori of boe tori Mhm. isap minister Weinerman toch A minister voor Financiën. ja als dat kon zijn Afro tak de waarheid. natuurlijk dat natori De waarheid. ja als maar leg Maar bepaalde voor mij de no sa lobatori. luister nou als maar in de eerste plaats als maar stuka Ja. en die studeer je kan taki bouw als aan zei taki toch Ja. bouw je En a vrouw ab ervaring tapa worko zij doen na jaren. Nee, doe ah nee je toort dat toch Nee, sani. nee zijn niet ook Dus hier we zijn wici 3 euro mate accent wan cijfer. hier als maar een slager Nee. if je pot een slager dat hè dat tak met die tori toch Met die toria. die zie econoom als Ja. maar als maar sap zei taki Na sabe sani. en als maar leg ook uit precies wat hier Sata. als maar bij leg uit tak hier no internationale reserve toch dus Ja. een naam Ja. als maar bij leg Jenny uit is fors gestiegen Namaste. Oh, wacht. Ja, ja. Oh, Ja. maar al die tijd die de mabe make de politiek propaganda aan de sani, dan masarachan no be woroko. Dus, nou, je ziet het ook. Zo. Nou, je ziet het ook. Nu komt de aap uit de mouw. Zo. Als maar eerlijk, als maar wie leggen dat hier nog aan mijn steeg. En hoe betakas aan die van importdekking toch? Ja. Als maar dat je doet. Ja. Als maar dat importdekking nou. Ja. Dan wil je nou naar 7,6 moe.
Maar dekking. dekking. Ja. Maar om en bij de 2020. Als maar leg uit toe heel laag. Als maar nog een kaart even, want hoe is dat gewoon moet ook. Ja. Hoe ben je toch? Ja, hoe ben Maar als maar nog takasan had nee. maar als maar tak kuno takasan, als me moeilijke apartheid is toe. Snap je toch? Ja. Maar als maar het was heel laag. Ja. Heel laag. Nee, maar deze vrouw heeft slechte ervaring met deze partij. Ja, dat hij. Is dat bij boeren toch? Ja. Is dat bij boeren toch? Alla den to dat hij. Is dat toch? Dus alla den to dat is maar leg uit toe. Maar als maar leg uit een periode die zie. Internationale. In een periode die zie. Ja. Als een internationale reserve steeg. Ja. Is dat toch? Ja. 1 miljard amongo. Mooi zo. Is dat toch? Je bent zoveel meer. Ja. Als maar je door ook toe. Alla den to dat hij. En als maar leg uit toe. If you look up for groei. Ja. Percentage. Ja. Toch? Als maar dat je zeker 180%. No me grap. Met tegen. Als maar 180. ja. Mooi zo. Allemaal move. Dus als maar leg uit dat hier nog. En dat is belangrijk. Omdat als maar dat je 1 hoe dat je. If vertrouwen nog Declari. if vertrouwen nog stabiliteit nog Ja. no wat nog horen kan. Nee, Als maar zeker dat je niet. ook te bakken. Dus dat one taki. Ja. O me begrijp zeep san no me verstaan asani. Ja. Dus Tante Jenny, Rocha, Ja. Fama Fusa alleen de Kardeman, Hey. Om Ronnie, Ja. Papa Somo, Ukong do Piru Borsu, do collega tak jere no, Ja. if we no hanteer a beleid dis doro, wo fadong, Ja. ja toch? Ja. En Miss Weinerman, die aankaba, Ja. soort basis ichisi. Ja. En we begi, tak ala de basis die bechi sa fesi, boroko den, no boroka disi, no so wogo moro dipi. Ja. Je verstaan? Ja. Dus je begrijpt, want krutu Rocha, krutu, Ja. Dat men begrijpt ook toe. ja, amai krutu taki yang, na so NDP'ers etjes woroko. Ja, no, serieus. Ja, Dat dus, kan het. ja, de Groene Partij krijgt niks. Maar dat zit hij voor liever daar. Huh? Dan man het kijkt tante Jenny dat hier nou afspraak bij de. Want de man maakt afspraak, de man tak hier. Minus op zo'n afspraak. Maar dan mij leggen afspraak Mickey. Ja, ja, zo. Archie met me tegen Bararut. De man vet pichi de serefka wang. Al pichi play. Ja. De man pichi de serefka wang tak hier nou. We go long VAP. Oh. Isabi toch? Ja. En dan nou Miss Weinerman soort dat Luca disa VAP. Ja. Luca reserve. Ja. Luca Libi. Ja, dat hij is zakelijk toe. Echt waar, dat hij is goed. Ik vertrouw nog de. Internationale de partner view. Ja. De man zei Euroko. Ja. De kredietverleners toch, de banken zo. De man Euroko aan jou. Nee. De man Euroko aan jou, want vertrouwen nog de. En de man heeft Lucas Sanati. Vertrouwen moest de. Stabiliteit moest de. Wat is dat Jenny met dat? Unomnya stabiliteit, no? Unomanya stabiliteit. Dat was bossing. Bossing dan. We bedi tani. Mama Jenny president. No boroka disi, no boroka stabiliteit disi. Teji you volk tagere no. Desan sambe te jaf be chishu. Ja. Fi stem Jimmy. Ja. Mamo abi fare tapa kompas di godoro. Ja. Ik want if me no doing, ja. Dan mo fadon baka. Ja, toch nog Euroko. Nee toch. Ja, maar Euroko. Dus Sawener maar doe, moet hij eerlijk, hij ziet dat als maar scoren. Na enige minister, ja. Die net doet mee. Nee. A borokosma. Nee. Isabito. Nee, als maar eigenlijk, als maar tegenvolg dat keer nog. Sang, Chandu, na een regering. Ja. Wat economie aangaat, tenminste, PBD, PSD. Ja. Heel goed. Dus maar zitting komt en die kan gewoon door. Die kan gewoon door. Maar sabi, ja. Funo kon jogo, compora oso. Dus dat want die bereken ube taken toch, dat kan oso opo at napu atak de mooi. Ja. Alasan seti mooi. Dus na imko verfijnen. Ja. Dus no kon naksan boroko zomaar
Nee. Isabi toch? Ja. Taki want this dape, this must go de dape. Isabi toch? Dat nou een tracha Peter. Die verstaan. Ja. Maar, in no kampi die sanik, maar de man die sanga santoli atu voetboer China wang. Ja, no? Maar ik hoop dat dat toch de arki winner, man. Nee, maar amus go aan migrant Chimnya Tamara. Ja. Mi Chimnya Tamara, of mi mine krewa duf mi seti ba. Maar je ita gewoon san masergavo. Dat Rusland bij Karabach. Russia. Ik klagen. Ja, maar Dat toen. Tante Jenny pot zo NDP, man. ja. Maar ik hoop dat Tante Jenny pot man dat pe. Sanos op next foto dat. Want dat nou een probleem. Nee, want you know. Ator sambeta ki Ah. politiek toch? Ja. Die taka politik toranga man. Ja. Yere me ko ya me dumi samo feni. We de samo feni la ina konderara. Met hij. De samo feni. Met hij. De man dat lai wanda ala de man is dong. De man just one krans om tante Jenny neti. En de man van groene partij toe. Ja, maar zo wacht die. De man wakti. Wat de- Wanneer wordt er geaccommodeerd? Zeepsa. We zien ons op noti de man poti Poti op tap. post. Ja, ja. Isabi toch? Maar ja. One trainer beleg me uit dat team play voetbal. Nee. Amanta never chase a winning team. Dat die. Dat is sabi. Dat is Want sabi. we bedoel, een minister hebben politieke verantwoordelijkheid. Ja. De regering dat no demoro toch? Ja. Maar is den directoro. Ja. Die saba woroko. Die Sabasani. De saba sani. De man be doen de dienst of de man be doen. Ja, ja. Nee, no change de man dat toch. Ja. Ima, abuan bunke sprake nga de man dat fa waka. Ja. Disna beleid. Ja. Samus op sa. Ja. Want na de man moest char voeden je jaren like minister en Dat like is- president. Dat is zo. Maar ja, maar zeg gambo. Je takasana di. De mam chak fudeji. Maar dat zeep sa owi. Nanga iemand shen sing shang. Pa mane baka. Shang shang. Ay. Nee, Iemand hoort dat die. amat no maar make beleid. Nee, hoor. Nee, ik kan het niet. No, dat zei je dat pe. Hè? Ja, maar het zei je dat pe. Die ama na accommodatie. Oh. Na mijn beurt. Oh, ama beurdoro. Ja, mijn beurt. Oké, oké. Want jere jang. Na seref san sametaki. Ja. De man die teki. En me jere tori era tak man die no work om een jari. Ja. Ik colleg man die bij de actief Met die. bezig. Ja, ja, Ik ja. colleg man uit tak man bo work om man bo dis Ja, man bo ja, dati. ja. Bino wa jera san dati. Ja. Jere jang. Te jompo ko in een terrein. I versta trainen rij. Ja. Dan of je longo na machines ko te amata krema train. Im aksa machines tak faye meka bok dis faye psa dape. Dus dat die. Dan I kan go meide tak ni may uno kan corrigeren so. Maar je begin en nog erbij persoonlijk. Ja, maar hier uit hoor. Maar zeg, maar mooi was. Ja, dat hoor weer hè. Ne maar pot ook commissie, want er is ook commissie zijn. Maar ik kan andere trainen de manji toch? Ja. Oké. Daar mati sadina to dati, we kan een commissie hè. Ja. De mati ego takang de mandi ook altijd. Ja. Toch? Ja. Nou, moet je mata euro. Maar nou, de mandi kom. 5 jaar de man ook toch? Nee. Dat man nou hebben zo goed stoel. Ja, dat is goed stoel toch? Maar wana president man ook toch? Nee. Dat de man dat je een stoel weer af doen, want we hebben geen plaats om te zitten. Dat pour man. Ja toch? Hoe man daar mag doen dat pe? Daar mag leg je uit die euro. Ja. Mag leg je ik ben dat pe. Ja. Dan mag je dat meneer in Marokko. Dan moet je maar waar was je al die 5 jaar. Ja. Waar was je? toch? I no be work. Nee, dat nou je ik hoor je dat mimus Marokko. Maar ik me luku atte masargambo, atte moeilijk no. Dan met dat hier masachang, alle de mooi leggen dat hier santoki op 27 wagi. Ja. Toch? Dan met adviseer Chang, de minister, de president, adviseer de maar dat lukuno. Minister Basaron Ja. heeft een probleem. Ja. Maar leg het op televisie radio, ik heb geen vervoermiddelen. Dus autonode. Of de winkri. De winkri. Ja. Ik had alle de 27 wagi sang dat Chang volgens uno. Ja. Want is op 5 wagi bel reamang, dat is sabi. Maar je tak 27 plus. Ja. De Jibasaron alle de wagi. Die basaron de waji. Alle de wagi. Da mai rei. Hersenen. Dat een land. Ja. Ik controleer. Ja, maar je hebt volk.
Da moro dir waji yeji inserf mek inserf rei. Juist. Je basaron alle de wagi. Dus 40 wagi of 50 wagi. Ja. Dan moet je checken herkonde de Ja. weekly. Ja. En dan je hebt afvallen systeem die you. Ja. Figos don dape fidutori. Ja. Dan moet je naar de weekly. Dan moet je check. Dus if was 27 wagi of 40 wagi de. Mino sabi dat je mag goochel. Want dat je taki. Dat Ja. je taki. Ja. Jimene basaron. Jimene se basaron. Dat je hebt afvallen fusen. Dat amaka. Doe euro op boom. Dat kan bij een brede boom. Dan kan je 15 golo. Ja. Ti koluma. 10 golo toch? Ja toch? Wayere akimalu kumana na sasa bayo koromo. Ukondorak bafa programma. Want de tor furu. Ja. Omdat sana sani. Na disna politiek insernang. No. Ja. En if je volgen, de waka de mandi baka, Ja. dan yo tanga angri. Je verstaan. En daarom in jepi serefi. Ja. Doe moeite na ngai serefi. Trusiani na goron, pranuansani, meki serf economisch weerbaar. No wakti politiek fu politiek koji. No waka tak lau, ne seka bon, leki no debayede. Meki serf economisch weerbaar, da apchi money, inofen mona goron, want inom go siripsa ngai futi inofeni, a goron, want smanelas mona tendisi. Smai kunda money no. Ja. Je verstaat dus dat ze hem doen, dat je prani dat ze je puri na grond, dat je gebruikt in visserij finyang efa voertumsi, dat je kan sergi birti. Ook toch. Je sabi toch? Maar a money die bogo bij a dir grunta woyo anga desanda de kan doen, want daar zijn nanga money dat die. Ja. Dus raadpleeg je huishoudboekje, zo je jepi serefi. Dati na moro betere en moro bunkas moni di da goron tapu. Me tapu grantani. En mine na masara dignity gambo. Ja, maar zeg gambo, van hier maar wat tapu. Maar volgens mij tapu, in actie, alle de man die de radiostation zei, leg gewoon lotori uit. Moet dat gaan volgen, lik van mij. IT 9 jaar ik ben met dat gaan volgen. Voor een trouwe dood niet op straat. Dus kan de man dat kan je ook toe, voor voet afvolgen op. Maar dat hij doet, voet afvallen op. Zorg dat hij loopt nang, in op trui doet hij op straat. Want als je trui doet hij op straat, aan de arregeren je doet, na juicer nang je doet hij. Dus je hebt me ook toe, alle de man de tak dat je hebt me ook toe tak aan en flip op. Nogmaals, lik zijn naam, hoor rekenen, dat je nou echt zijn naam. En je kan nakt op je bozo. Mine trui doet hij op straat, maar je hebt zijn naam, ook tang kring. Met dat grand tangi, te wantralis boka. Don't give up the fight. Hey, preacher man.